staan hier op ongeveer 2 miljoen kuub afval. Hoofdzakelijk potjes en pannetjes en glas en dat soort dingen. Afval in de definitie van toen. Hè. Nou ga je naar de Albert Heijn toe en dan ga je gooi je kar vol. En dan koop je ongeveer 60% van de massa is afval. Maar toen, in die tijd, 1920, was het een hele andere periode natuurlijk. Als iets niet meer functioneerde en op het allerlaatste moment, dan gooi je het weg. Zo we die eerste je ervaren de rust van het gebied. Je kan ook om je heen zien dat de ontwikkeling gewoon teruggang is. Mooie moerasbosken die zich al ontwikkelen. Een hele grote roegte en struweel, wat een bescherming en ook een breedhabitat is van verschillende vogels. Dus de natuur gaat zijn gang. Daar hoeven we verder niks aan te doen. Die vervuiling ligt dus in de stort, zeg maar. Die ligt dus op een hogere diepte, tot 6 meter, 5 meter. Hebben we dus damband geplaatst aan de noordkant en aan de zuidkant van de stort. Om de uitspoeling tegen te gaan. Dus om te voorkomen dat het in het oppervlaktewater en in het grondwater terechtkomt, hebben we de boel opgesloten met onderwaterdamband. Die staat in die kleilaag, zeg maar, zodat het helemaal opgesloten wordt. Het is huishoudelijk afval, het is deels bedrijfsafval, ziekenhuisafval, afval van gasfabrieken. Een beetje van alles en dat maakt het ook juist wat spannend, ook in een negatieve sfeer. Ja, je weet niet precies wat je allemaal tegenkomt. We hebben heel veel onderzoek gedaan. Maar als je bijvoorbeeld een stort hebt zoals de Wierde of de Skenkeskoons, die is helemaal ingepakt. We weten op elk kuubniveau, weten we de kwaliteit. Dat weten we hier niet. Dat is dus het spannende. Het is momenteel zo dat we 2 jaar lang al de monitoring van het flora en fauna stil hebben. Ik gelet op de risico's die er binnen. We sluiten eerst vieren we de hele sanering uit. De berg van het vliegtuig gaan we achter de reg. Aan de oplevering van de Zwellenwand in april. En ik denk dat we dan ook met de provincie in oorlog gaan van hoe we in het kader van monitoring van flora en fauna hoe we dat doen zullen. Dat zijn peilbuizen. Die meten dus het grondwater, zeg maar, op verschillende dieptes. En die meten de kwaliteit, die meten de stijghoogtes van het grondwater en die meten dus de temperatuurverloop in de loop van de tijd. En die meten we elk half jaar. Het diepe grondwater is schoon eigenlijk. Er zit wel een verhoging van barium in. En barium is een metaal wat in de omgeving heel veel voorkomt. In het achtergrondwater heet dat. Maar barium is ook een stof wat vrijkomt bij de productie van glas en van emaille, van dit soort dingetjes. Dus wij dachten in eerste instantie van ja, die verhoging van die barium, dat komt natuurlijk door al die flessenboel en wat in de stort ligt. Maar dat is dus niet het geval en die komt in de omgeving van de stort, ook aan de noordkant, bovenstrooms heet dat, komt die stof voor. Dus, maar verder komt er geen verontreiniging terug in die grondwatermetingen. Je mag als kind niet spelen, je mag hier geen mensen toelaten. Dat is de essentie van het verhaal. En het heeft te maken met de verontreiniging die dus aan de oppervlakte ligt. Ook asbest, zware metalen, andere stoffen die dus voor een mens schadelijk kunnen zijn. En dat is dus het punt, je mag hier dus niet komen als mens. Wat we hier dienen hebben, dat we op grond plakken, zeg maar rijtstekken, rijtwassen, dat ze in ieder geval nemen. Planten hadden die alvast een onderzet door, zodat we hier aan voort achter die stad staan. Een onaantrekkelijk oever hebben, zodat de mensen net onderlezen gaan en dat ze het stad opkennen, zeg maar. Dus dat moet even tijd hebben, maar dat ontwikkelt zich de komende jaren wel.